Welkom bij Huisartsenspoedpost Paramaribo. De plek voor kwalitatieve, goede huisartsenzorg in de avond, weekend en nachturen. Onze bekwame artsen en laboranten staan dag en nacht klaar voor al uw zorgen. Door middel van telefonische triage kunnen onze artsen uw bezoek aan onze post voorbereiden. Bij hoge spoed rijden wij zelf naar u toe. Huisartsenspoedpost Paramaribo. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet u van harte welkom en zoals u ziet ben ik hier met meneer Maku en toen meneer Maku daarna zo Krintakitorija. Meneer Maku, hoe gaat het met u? Alsnog gelukkig nieuwjaar en mi breedte Shibaka tap Kulturu TV. Ja, meneer Krishu, ook u groet ik terug en natuurlijk de kijkers, luisteraars van Kulturu TV nationaal en internationaal. Laat me gelijk met de deur huis vallen om gelijk te vragen dat jullie mij even verontschuldigen voor mijn schorre stem. Omdat ik maak zoveel gebruik van mijn stem. Zeker de laatste tijden en op weg naar de laatste maanden. En wanneer je zo bezig bent, dan kan het soms zo zijn dat je dus een beetje, jezelf een beetje te veel vermoeit, maar geen nood. Ik heb geen moeite ermee om me te vermoeien voor mijn land en voor mijn volk. Want er is een heel mooi spreekwoord dat zegt, geen strijd, geen kroon. En ik groet de luisteraars, de kijkers. Ik wil ze ook van mijn kant alsnog een gelukkig nieuwjaar toewensen. Alhoewel we weten dat niks in het jaar gelukkig is begonnen. Mensen gaan gewoon door met het misleiden van het volk, het pinaren van het volk, het uitlokken van het volk, het criminaliseren van het volk. Weet u, daarom heb ik iets al een aantal jaren, en niet alleen bij deze regering, want dat is wat heel veel mensen vergeten, hè? Ook tijdens de vorige regering, had ik momenten waar ik niks wilde weten, omdat ik gewoon de waarheid was blijven spreken. Of is men vergeten dat ik ook mijn regering phalanx had gegeven? Toch? In bepaalde praatprogramma's en zo bij radiostations. Want toen had je niet zoveel social media kanalen als nu. Anders was het hetzelfde. Maar zijn mensen vergeten wanneer ik naar Bakan Natori belde? Toen Limbo bij Sky was. Ja? Of toen hij bij de andere radiostations was. Ik bedoel, toen hij bij de SRS was. Ja toch? En toen gaf ik gewoon af op alles. Hè. Iedereen dat dingen verkeerd doet, want luister nou. Niemand gaat deze man kunnen veranderen. Laat dat even duidelijk zijn hoor. Ja, ik heb de kleuren van mijn partij aan. Ik zit in het huis van mijn partij. Maar als er dingen zijn die ik ook gewoon moet zeggen. Dan weet ieder die Maku goed kent, die weet meneer Borgo, punt uit. Ja, want ik heb het recht vrij te praten. En als er één ding is dat mijn partij wel heeft, wat anderen nooit zullen hebben. Dat is dat het recht op vrije meningsuiting. Ja, wijlen mijn voorzitter. Daarom zal ik zijn naam altijd blijven roepen. Echt waar. Ik zal hem altijd blijven memoreren in mijn speeches en alles. Toch? Of tenminste zaken ook die hij mij heeft aangeleerd. Toch? Benoemen in mijn speeches. Weet u waarom? Hij heeft ons geleerd dat ieder het recht heeft op vrije meningsuiting. Klaar. Ik zeg mensen altijd, je moet niet gaan
Je moet niet gaan bedreigen. Je moet, weet je, bepaalde dingen moet je niet doen. Maar mensen keihard de waarheid zeggen. Ja, ben je president van het land, wat? Dan moet je geen president worden. Ik ga je het netjes zeggen, ik ga het netjes verpakken, maar ik ga je de waarheid zeggen. Kijk je vandaag. Mensen krijgen 8 jaar straf. Maar de mensen die anderen hebben gedood, terwijl ze geboeid waren. En mensen mogen boos worden, want ik hoor, laat me het ook gelijk hier zeggen hoor. Want ik hoor hoe mensen boos zijn en zogenaamd loert mij weer op Maku. Jou loer Maku sang. Jou loer Maku sang. Maar volk van Suriname en binnen- en buitenland, om Arkiwansani, Samotego noemde. A president die a regering die a vicepresident die niet alleen de president, beiden. Het zijn dictators, het zijn ordinaire dictators. Weet u waarom ik dat zeg? Oh president, bent u vergeten? Toen u stad en land afliep, toen u binnen- en buitenland ook afliep, elke microfoon die u vond, Ibel Longo, Halbout, Welen Bouters en neer toch? Bent u dat vergeten? Ik niet. Ik niet. En ik ga je nu lopen uitschelden voor een nood. Nee. Maar netjes ga ik al uw leugens. Ja, u jokt niet, u liegt. Al uw leugens. Dan mag u, meneer Kalaka, of hoe hij ook heet daar op uw kabinet, u mag hem weer zetten. Om weer een lijst te produceren met allerlei leugens over Maku. Ik wil echt uw uitzending even zo beginnen. Weet u waarom? Omdat deze mensen, wanneer ze niks tegen jou kunnen vinden om jou te criminaliseren, dan gaat met allerlei dingen zitten fabriceren. Met, echt waar. Beginnen jullie te fabriceren hoe jullie naar de verschillende wijken gaan. Ja, om de mensen uit te leggen dat ze jullie nog 5 jaar moeten geven. Daarom ga ik ook gelijk gebruik maken van deze gelegenheid. NDP'ers, Mimaku etakangunu, Udaai. Men gaat jullie willen uitlokken. Men gaat mensen zetten, men betaalt mensen om jullie uit te lokken. Ja, ik kan ervan meepraten. Maar omdat ik ga niet in op geen enkele uitlokking. Omdat ik de waarheid spreek. Ik kom op voor mijn land en mijn volk en dat recht heb ik. En dat moet u weten. Die twee heren die doen alsof dit land hun eigendom is. De regwe tene dade oso, de meklek de fooster na pot in de bakasaka. Suriname is niet van jullie. Suriname behoort het volk toe. En niet alleen een bepaalde groep, een bepaalde kliek. En daarom dat ik tot mijn NDP'ers praat. Wana unum beschermingsrefuges, dat mek mimaku, et ik ga voortouw voor takanga unu. No mek no was maar loku uit. Want door kosi, alles wat sani, ushisade doet dat voor social media toch? Je moet kijken, alles en iedereen die een eigen mening heeft, dat scheldt mij gelijk uit dat je NDP'er bent. Oh, dus die Bepper mag zijn eigen mening niet geven. Die ABOP'er zelfs mag zijn mening niet geven. Nou, want niet iedereen van de ABOP keurt goed wat er nu gebeurt, toch? Niet iedereen van de VAP keurt goed wat nu gaande is. Maar dan heb je die mensen die in dienst zijn, ja toch? SLM-kantoor, Koppenamenstraat, ja, al die andere oorlogs van jullie, Assyria-gebouw en zo. Hoe sap dat niet toch? Hoe denk Oesrapu? Al die mensen die jullie in dienst hebben genomen, vooral de jeugdigen. Toch? We pompen hem ching naar money. Om te zitten en allerlei leugens te fabriceren over mensen en al dat soort dingen. Wel, ik maak mij niet druk. Wat kan Asensiener maken? Als er één ding is wat jullie nooit zullen kunnen fabriceren over Maku, want Smouwtijgoed direct tak, show them erop. Jullie liegen. Meneer doet drugs. Meneer, ik hou me niet bezig met criminele zaken. Ik beroof mensen niet. Ik steel niet. Ik licht mensen niet op. Ik ben geen corrupteling zoals velen van jullie in deze regering dat wel zijn. Want jullie beroven het volk al bij kans 5 jaar lang toch? Anderen van jullie al 76 jaar lang.
Net zo lang als jullie politieke partij bestaat. Maar dan willen jullie die mensen die het echt menen en het echt opnemen voor land en volk. Dan gaan jullie trouwens, ja, wat verwacht je anders van een laagtrappende partij als de Verenigde Houtluizen Partij? En daarom zeg ik, niet de partijleden. Oh nee, ik ga mij nooit naar jullie niveau verlagen, never. Maar dan ben ik valk, maar elite, maar ik heb wel een dosis discipline, mensenkennis en ervaring van huis uit meegekregen. En wat ik heb meegekregen vanuit het leger en vanuit andere organisaties waarin ik ook aan ben verbonden. Waarmee je eerlijkheid leert, oprechtheid. Mino contact aan het volk, dat mi op vee van een 60 hoe het weer, appartementcomplex, maar dan mij kom begi hoeveel i Taibere. Ik, Maku, zal dat nooit doen. Ik zal altijd die man blijven die transparant is. Toch? Naar zijn land en zijn volk. Ieder die mij goed kent weet dat ik niet geweldig ben en ik pretendeer ook niet geweldig te zijn. Meneer Mekkelijk misap alasani. Maar sa mij leer ik bijuang dat mij praat baka naar een samenleving. En daarom kom ik weer voorop en vooral de jeugdigen, de lobby jongen van mij, laat niemand je uitlokken. Want ook al ben je geen NDP'er, gaat mij je tot NDP'er dopen. Want ik wil goed de NDP de schuld geven van wat er gebeurd is op Beekhuizen. Hè? Wel, het staat jullie haast overal te wachten. Weet je waarom? Het volk weer voetbaar. Het volk heeft jullie al uitgekotst. Toch, wij go forceer. Kijkt u. Daarom hoeft men niet van me te houden. Ik heb er geen moeite mee. Want ik hou ook niet van alles en iedereen. Vooral niet van corruptelingen. Ja? En ook al zou het zelfs, u weet, ik ben altijd heel extreem. Wie je nou maar, mijn partij is er. If je kira volk, min om up next wie. Lasta if je nou van een partij die bij elkaar tak wel een rotzooi voelt, wijlen mijn erevoorzitter, wijlen mijn volksleider, wijlen mijn leider van de revolutie. Toch? Mijn ex-president. Dat hij daarna deed, zit al bijna 5 jaar verder. En we zijn 5 jaar dieper in de put gegaan. 5 jaar lang heeft men bijna geen enkele lening afgelost. Ja toch? Vandaar dat je ziet dat Oppenheimer blok 58 heeft gegijzeld, meneer. Ik denk niet dat Suriname beseft zang. De man is een tekenen. Maar de leg uit, vorige regering, de president Migado. Stopt u ermee nou? U maakt uzelf belachelijk. Serieus. U maakt uzelf belachelijk. Kijkt u dat hier. Want volgens hem, daar heeft hij mevrouw Motley in zijn zak. Ja toch? Nooit niet hoor. Die mevrouw zit niet te wachten. En dan heb ik ook op die andere zaken, maar die mevrouw zit niet te wachten op uw onderscheiding. Een soort groot lint dat hij. Weet je, waarom heb je die eerder gedaan? Maar omdat, 2 dingen toch? Mevrouw Motley heeft laatst, bij de Singinetti of bij de uitvaart, heeft ze toch een speech gegeven. Waarin ze altijd de waardering heeft uitgesproken voor ex-president Bouterse. Ja? Dus dat heeft men nu haast om, kijkt u hier, premier Mia Motley van Barbados is donderdag door de regering onderscheiden met het grootlint in de ereorde van de Palm. Denkt u, president, denkt dat mevrouw Motley, boenkop zo. Kan het eens maar view, boenkop zo. Mevrouw Motley niet, kijkt u hier. Allerlei troep had men te vertellen over die mevrouw. Over deze mevrouw is een wereldleider. Deze mevrouw is ook een leider van het land. No you. Ja? Kijkt u. En dan moet u nu kijken, dan doet men nu alsof men zulke dikke maatjes is met die mevrouw. Waarom? Omdat heel binnenkort er gestemd moet worden, want men is bezig de weg te plaveien voor meneer Know-it-all van Bibes. Ja toch? Die geweldige, bedweterige, alleswetende meneer. Op buitenlandse zaken. Dat is het. En hij wil hebben, hij is bezig te creëren op die manier, die slangachtige manier, dat wat we gewoon zijn van de VHP-top.
om die mevrouw aan zijn zijde te krijgen. Net zoals hoe anderen nu plotseling, de man breed dat Bouterse de jongens. Ja, ik ben nu de volksleider. Het volk moet jou tot een volksleider maken, niet jij. Jij gaat jezelf niet bekronen. Je hebt jezelf gekroond tot koning. Maar dat is voor jou en die mensen die in jou geloven dat jij hun koning bent. Ja, maar je bent niet de koning. Je weet je niet eens goed te gedragen. Begin dat eerst te doen toch. Ja, want ik wil ook niet alleen afgeven op de president hoor. De vicepresident is evenveel debet aan alles wat er gebeurt in het land. Laten we het gewoon de dingen gewoon kunnen zeggen. En dat is wat deze mensen stoort. En dan moet u kijken. Men is bezig alles en iedereen uit te schakelen. Daarom dat ik de jongeren oproep. Wezen jullie alert. Ja, als je iemand van een bepaalde politieke partij niet aan je poort wil hebben, heb je het recht de persoon op te donderen. Klaar. Het is jouw recht. Het is uw recht, miseraman. Toch, dan moesten mensen het beter hebben gedaan. Kijkt u hier wat. Iemand die ook in die groep was, is ze vergeten, ik niet. Laat me u even wijzen hoor, want weet wanneer die dingen zegt, dat is aan je leed toch? Ik kan me niet voorstellen, iemand die zich een leider noemt, doet deze uitspraken. Even, laten we het weer vanaf het begin zetten. Want deze mensen liegen. Wel, zelfs paarden liegen niet zo. Maar ja, ze kunnen niet helpen, maar ja. Ze kunnen echt niet helpen. Ja. En het is ook de vraag die u stelde. Als ik alleen een regering krijg en ik ga het gewoon noemen plat van allemaal Hindustanen, en dan maakt het niet uit hoe gekwalificeerd ze zijn en hoe competent ze zijn. Maar het is eigenlijk gewoon gevoelsmatig wat leeft in die samenleving. Als ik alleen zie een regeerteam met alleen maar Hindustanen of alleen maar Javanen, ja, dan heb ik die zekerheid dat mijn belangen behartigd worden. Zo, punt 1. Zit u daar dat uw belangen behartigd moest worden? Jullie hadden toch zo gekletst over die bromtjari. Sranamang, 4 jaar geleden, 4,5 jaar geleden, midden bij Tego, tak nou een nep bromtjari. Nou een plastic bromtjari. En nou een echte bromtjari. Ze hadden jullie, want je hoort toch, die mensen die kletsen, wij discrimineren. Wij toch, van de andere partijen, vooral wij Kriolen, wij discrimineren richting de VHP-top. Of vooral de VHP'ers. VHP'ers. Maar dat kan we even, ja. If nou een blakke man bij tak disi. Mino bolobert. Ja, mima kuno bolobeng. Toch? Want hier is als mij tak, ja. Hier, dus wie is in de gekwalificeerd? Ja? Sam. Dus dat wil zeggen, wie is asma no scoro? Yo, accommodeer asma. Ben je daar eerlijk bezig? Je voelt je veiliger met alleen maar Hindustanen en Javanen. Den blakke man die den VHP, une sitak, na zo maar hoe dat no? Ja, die ezel van de Mexico-straat. Toch? Die andere, meneer Kooi of Navaning, die nu directeur daar speelt, Marwina ziekenhuis. Kijk ze laatst. Marwina ziekenhuis wordt heropend. Je moet je schamen, een ziekenhuis dient eenmaal 24 uur, jaar in jaar uit, open te zijn. Daarom heeft regering Bouters het gebouwd. Niet dat het dicht moet zijn en dat een paar maandjes voor de verkiezingen de Okoplein mooi weer. Heropening. Are you bouwing? Meneer Kooi, are you bouwing? Assembleelid, ilongotron directeur dat ben onode. Na Marwina ziekenhuis. Ina Cheng, are you bouwing? Kijkt u wat men doet met het Wanica ziekenhuis. Meneer, ik rijd nu met u naar het Wanica ziekenhuis. Men laat het bewust vervallen. Kijkt u naar het Adjoni ziekenhuis. We rijden nou hoe dat me brada. Maar hij heeft alle equipment daar. Die was aangekocht voor het ziekenhuis. Heeft mij leeggeroofd. En zijn verdwenen in de police van VHP gezinde artsen. Ik zeg het. Laat me zeggen dat het niet waar is. Ja? Meneer, weet u hoeveel ambulances er gekocht zijn? Waar zijn ze? En de minister komt uitleggen. De minister van Volksgezondheid.
Hij heeft een totaal niet onderhouden wagenpark aangetroffen. Mijn god, waarom moeten mensen zo liegen? Weet u, en ze vergeten dat hun leugens, ze zullen blijven achtervolgen. Ziet u niet wat er gebeurt met de president? Zijn eigen zoon achtervolgt hem. Toch? Karma. Milo Bikondreman, Sambetegu altijd. Karma. No sabi rangs of stand. Karma no sab geloofsovertuiging of huidskleur. Karma no sab etniciteit. Je krijgt opgediend in Café Karma wat jij verdiend hebt. Dat wordt jou voorgeschoteld. En dat is wat de president voorgeschoteld krijgt, zijn eigen zoon. Ik moest ook niks hebben van die jongeman. Maar toen ik later een beetje beter naar hem ben gaan luisteren, dan zie ik van er zijn ontzettend veel raakvlakken. En dat is wat ze stoort. Vooral de vader Eeuws eigen persoon. De Takru. Want laat me dat hier zeggen, want vaak zie ik een paar idioten van de VHP die niks anders te doen hebben dan denk tak door val mi maku aan. En geloof me. Draai het. Ik heb al gezegd, zij om aan doen aan mij. Laatst urei nak mi in verkeer toch? Upot man rei kon nak mi auto toch? Mijn libuji karma. De malori is geweest tot de dag van vandaag. Kan men plotseling, er zijn beelden, maar men kan de mannen niet achterhalen en alles. Wanneer, want het gaat om maku. Wanneer ik fout was in die aanrijding, dan zou je zien hoe men zou reageren, toch? Maar omdat de beelden duidelijk aangeven van... En die andere meneer, die ik door die aanrijding... Ik ben tegen die man zijn auto aangekomen. Meneer Hendry. Alles ligt al bij zelfreliance. Je weet, ik ben iemand open. Want maku altijd de autokeur, altijd de autoverzeker. Maku altijd aberijbewijs. Zo nou maar vind me naar de stad. Ik heb jullie altijd gezegd. Wie zou een 3-wieler fiets mee rijden? In afkom, arijbewijs de. Wie is die of Tamara mee vrij aan plein in afkom, arijbewijs de. A license de. Snapt u? Zo gaan we te werk. Nee, want goed wel met mensen die het menen met land en volk uitschakelen. Dat is wat deze regering doet. Ik hoop dat de tweede man van het land zal gaan inzien dat hij nu heel binnenkort aan de beurt is. Mark my words. U bent de eerstvolgende. You're next. Ga nadenken, Samtaki. Maar Milo Bikondreman. You aba recht tes makong na you mo voor de roko klets. Bede voor jaar lang. Men komt nu met allerlei stichtingen, via allerlei stichtingen en organisaties om mensen uit te nodigen om hun naam, adres, ID-nummer, alles te geven. Want dan kom je in aanmerking voor pakketten en alle soort dingen. En je krijgt ook een geldsbedrag en alle soort dingen. Kijk, de VHP heeft hier binnenkort een feestvergadering, toch? Mensen worden betaald, mensen moeten zich registreren. Want dan krijg je geld en er is eten en drank. Maar men kletsen van de NDP's, Njan 3 en Prisiri-partij. U weet nog, 2 weken geleden, hoe bomvol hier was. Ze zijn dagen ziek gebleven. Nou, het heeft ze ziek gemaakt. Tijdens de signetie van de voorzitter en tijdens de uitvaart van wijlen voorzitter Desiree Delano Bouterse. Mensen hadden gedacht, ze geven geen staatseer. Ze hebben gelooft u me, ze hebben 10 jaar berouw dat ze dat niet hebben gedaan. Want ze hebben gezien toch? Boodschappen vanuit het buitenland. En daarom heeft men in allerijl heeft men zich gehaast om mevrouw Motley te decoreren. Oh, want ik denk, als je haar mevrouw Motley kon hij zien, no? Mevrouw Motley aan de UNO. Mevrouw Motley aan de desmas aan de omkoopbaar. Zij zijn echte leiders. Hier hebben wij te maken met gemaakte leiders des lands. Ja? Two-faced. Kijk u onze leiders hier, meneer. Dit is het ware gezicht van onze leiders. Ja? Dit is het ware gezicht van onze leiders. Kijk u hier. Wolven in schaapsklederen. Dat hebben we hier als leiding van het land.
Het volk beloven 4 jaar en zoveel maanden. Ja, binnen 200 dagen. Vanaf daar wist ik van, dit gaat niet lukken. 76 jaar lang heb je nooit wat gedaan voor het land. Als partij. Ineens zo binnen 200 dagen. En daarna kwam die waterval van leugens en bedrog. Wat heeft hij gerealiseerd van al zijn leugens? Gelooft u me? Kijk, vraagt u hem wat zijn eerste leugen is. Anders had morgen. Want tele, je maar onthoud. Dat den bigism af me leer me. Mensen zeggen bigism af you leer you. Maar dan heeft me leer me amor betri no le. Want gelooft u me, geen enkele leugenaar is perfect in het onthouden van zijn eigen geproduceerde leugens. En eerlijk, dit is waarheid. Wanneer je de waarheid vertelt, dan hoef je niks te onthouden. Want al maakt iemand je 3 uur 's morgens wakker, van wat heb je 4 jaar geleden gezegd, dag, datum, tijd, alles. Dan weet je van, oh nee, ik had aan die meneer van Cultuur TV gezegd dat liegen niet goed is. Omdat ik dat had gezegd. En het was geen leugen. Maar temele, maar ik denk, wat had ik jullie gezegd? Omdat het was niet de waarheid. Te junele, je naaf onthouden. Te taka waarheid, je naaf onthouden. Gemaakte leiders van Suriname. Neem jullie alsjeblieft dit voorbeeld over. Maar ja, jullie tijd zit er al haast op, hè. Hoe lang nog? 4 maanden? Ik kan niet wachten. En mijn lobby kondreman, door kon koop je om. Ineens zo pakketo kost mij consrevi, de wan vervi ozo. Mino mana vervi mi ozo. Mi ozo no mooi jaren komt hij goed dat. Volgens mij na passief mi ozo na moro lelijk ozo. Maar ik heb mijn hart op de juiste plek voor mijn land en mijn volk. Dat is belangrijk. En uiteindelijk want ozo na 10 camera, dan ben playlijk mi lop you. Dan ben playlijk me kom op G. Dan ben playlijk you know to na me know to. Maar mine spawan met time. Mi biji 10 kamer woning. Alla mi kamer op airco mine spanga you. Man of fake. If mi tang in op 3 kamer woning PMD. Dan me tang manga you. Ja? En wie mij maku ken sabi. A wie sang kan de mi ben sa machtro. Mina sref maku motang. Motare mi sem chino abesje. Mi sem chi oru crown voor 8 bojar 98. Dat motare. Mi sem brown fiets motare. Mi no abigi fasi. Ja? Wanneer we de leider willen uithangen, dan moeten we ook gaan begrijpen dat de leider onder alle omstandigheden het voorbeeld moet geven. Is de president geweest om het condoleanceregister te tekenen? Never, nooit. Never, nooit. Is hij geweest bij de Singinetti? Is hij geweest bij de uitvaart? Nee, akvalek. Ahee. Ik weet één ding, hoogmoed komt voor de val. Misschien dacht hij dat wanneer de president komt dat er een kleine oorlog zou ontstaan. Misschien is dat de reden dat hij niet gekomen is. De president moet, daarom zeg ik, de leider moet onder alle omstandigheden kunnen tonen dat hij een leider is. Denkt u dat wij van de NDP, ik moet niks van hem hebben hoor. U weet het, ik ben Krintaki, ik moet niks van hem hebben. Maar ik ben wel professioneel. Als ik Maku ervoor moet zorgen dat er tenminste hier op het terrein van Oseer niks met de president gebeurt, so be it. Dan ga ik wel ervoor zorgen, ja. Ik in mijn eentje. Al moet ik het voortouw nemen, geen nood. Maar zo ben ik. Omdat ik mij op dat moment, is hij een gast op het terrein van de NDP, in het huis van de NDP. En dan gaan we hem wel menswaardig behandelen. Daarna, die professionaliteit hebben wij van de NDP wel. We kunnen zaken wel gescheiden houden. Ik moet niks hebben van de persoon Chandrika Persat Santokhi. Maar als president van het land, als hij ergens is, toch? Dan ga ik geen dingen, weet je, ik bedoel, ik ga geen zaken gaan uitlokken en dat soort dingen. Nee, je moet professioneel blijven. Als persoon moet ik niks van hem hebben. Snapt u, maar waar die meneer is als president van het land? Toch? Dan gaan er 2 dingen gebeuren. Of ik ga niet daar, of wanneer ik daar ga. En hij binnenkomt, dan ga ik opstaan. Ik sta niet voor hem op. Ik sta voor het ambt dat hij bekleedt. Daarvoor heb ik respect. Ik heb respect
voor de ambtsketen. Ik heb respect voor het ambt van president. Dat hij toevallig, en ik hoop heel binnenkort dat zijn termijn aan het einde komt. Ja? Maar ik zal altijd professioneel blijven. En niet alleen ik, gelukkig heb ik deze dingen zie je dan, moet ik weer terug verwijzen naar mijn wijlen voorzitter. Hij heeft ons deze dingen altijd geleerd. Een echte NDP'er, wie is van je atebron is saptaki. Tot een bepaalde hoogte ben je verplicht professioneel te zijn, omdat je de partij uitdraagt op dat moment. Toch? Er zijn ook andere mensen hier geweest. Meneer Gayadien is toch hier geweest? En een groepje van de VAP. Oké. Is er wat met ze gebeurd? Laten ze ontkennen als zij niet correct, beliefd, beschaafd zijn behandeld geworden. Want zo zijn wij NDP'ers. Teklet sunu, ai dan. We weer atrayasja. Maar voor de rest, meneer, dan weten wij hoe wij onze gasten moeten behandelen. Want weet je wat dat ding is? Wij weten dat at the end of the day, alles en iedereen Surinamer is. Andere partijen weten dat niet. Andere partijen willen dat niet weten. Wij hebben etniciteiten nooit opgestoken tegen elkaar. Andere partijen, vanaf hun zogenaamde verkiezingswinst van 25 mei 2020, is dat het eerste dat ze hebben opgepakt. Wat Weilen Daisy Bouterse juist jarenlang bijeen heeft gebracht. Van dat Winawang en om Lobus Revi. En meneer, kijkt u hoe mooi het was. Kijkt u tijdens Pagwa, tijdens alle andere feestdagen van de Hindoestaanse broeders en zusters. Oelek Blakamau Dangading. Tijdens onze feestdagen. Heeft u nu gezien dat het al mooi begon te worden. Niet gemaakt zoals nu. Toch? We hebben geen first lady nodig die op die dag dat hij weer wampanje terwijl hij ben een jongen dus snel met trekken aan pour trouweren. We moeten niet gemaakt bezig zijn. En het geldt niet alleen voor mijn Hindoestaanse broeders. Ook voor mijn Creoolse broeders. Ook voor mijn Chinese broeders. Javaanse broeders, inheemse broeders. Kom op! En over Javaanse broeders, inheemse broeders gesproken. We hebben gezien. We hebben vandaag weer meegemaakt. Een absolute zwarte bladzijde, absolute domper in de rechtspraak in dit land. Daarom heb ik zoveel keren gezegd, ik weet dat er integere rechters zijn, alleen moet je ze nu met iets ergers dan een vergrootglas zoeken. Of een zoeklicht. Want iedereen is politiek gekleurd binnen de rechterlijke macht. Op die enkele integere, eerlijke en oprechte rechters en advocaten na. Maar het gros, meneer, die hebben duidelijk laten zien van ik ben oranje. En wij doen wat we hebben willen. Meneer, if you like blagaman, ik ga het gewoon zeggen. Blagaman uno dusan fuga strafu, want if hij doro tape, im saptak idede. Im saptak ida strafu. Kunt u zich voorstellen? Terwijl, kijk u hoeveel zaken zich voordoen. Waar andere rassen openlijk het voortouw hebben. Openlijk de grootste, eigenlijk zijn zij de spil in die criminele organisaties. Maar je moet kijken. Daar is er gebrek aan bewijs, dan dit, dan dat. Kijk u laatst. 400 zoveel kilo of wat dan ook. Ja, zeg broer. Hoort u nog wat van al die honderden, duizenden kilo's die vanaf deze regering is aangetreden, zogenaamd zijn gevonden. Daarom zeg ik altijd. Heeft men zogenaamd 1 kilo gevonden, is 10 wel op plaats van bestemming aangekomen. Heeft men 10 gevonden, is 100 wel op plaats van bestemming aangekomen. Heeft men 100 gevonden, gelooft u me dat 1000 wel door nat op plaats van bestemming. Heeft men 1000 gevonden, dan moet u weten dat 10.000 kilo coca welpsa. Want bij elke vlucht en elke boot die Suriname verlaat, elk vliegtuig die opstijgt, waar dan ook, niet alleen naar Nederland, niet alleen naar Europa, waar dan ook. Brazilië, Trinidad, Miami, you name it. Het kartel heeft overal zijn vertakkingen. Ja, het kartel dat vanaf 2020 heeft overgenomen. Want zogenaamd waarom hoor ik meneer Jogi nu niet gillen? Mevrouw Matura, meneer Santoki, meneer Charman, meneer Gayadien. Ik hoor ze nu niet. Mevrouw Mangre,
Hoor die andere van die keer weer, mevrouw Ramdien. Ja? Ik hoor niemand nu gillen en op tafel springen van, dit is een cocaïneland en bla bla bla. Wat is het nu? Er werd altijd ook moord en brand gegild door meneer Santokki, die nu president is. Voorzitter, we leven nu in een dictatoriale staat. Vanaf 25 mei, Milobi Kondrema in binnen- en buitenland. Kijkt u zelf om u heen en zegt u me wie nu de echte dictators zijn. Zijn het niet die mensen die hierop lijken? Wolven in schaapsklederen. Want den chisukba, den denk den chisunu. Ja. En daarom ik met taka een blakke man. Dan mag men me etnisch vinden. No problem. Undi ser uyeye. Gi de man die zie. No gi Hindustani. No gi kuli. Nee, ik praat daar niet over. Ik weet waarover ik praat. Want u moet kijken. Men gaat het willen brengen dat wij van de NDP de mensen hebben opgehitst. Zo laf en laag zijn ze. Alsof die mensen in de verschillende wijken niet kunnen nadenken. Broer, Krintaki na Krilibi. Wanneer die mevrouw van Maretraite 5 al heeft gekookt. En mevrouw voor pond buiten. En mevrouw voor wit boyti. En mevrouw voor rangu. No sabete sa obordjem tjeren. Kring. En natuurlijk, binnen elke maatschappij heb je dat. Je moet zaken moeten in balans zetten, want als iedereen rijk was, zou het ook niet mooi zijn. Maar met zo'n welvarend land en met zoveel kennis, ervaring en kunde en expertise die deze mensen hadden gezegd dat ze in huis hadden, hebben wij nog niks ervan gemerkt. Want nu kan men uitleggen, de president kijkt ons gewoon aan met 3i. Ja, het is nog steeds de rommel van de vorige regering die we opruimen. Maar president, bent u vergeten hoeveel gelden jullie hebben gekregen? Allerlei leningen heeft u afgesloten. Maar u betaalt die leningen niet. Die reeds bestaande leningen. Maar u bent weer nieuwe gaan afsluiten. Wie houdt u voor de gek? Toch? Doordat u geen leningen betaalt. Kijk dus China. U denkt, u bouwt China. China is een wereldmacht hoor. Dat je denkt, je want chip president voor want ching onder l'externang. Oh man, denk ik, ik draai een beetje populair gezegd, Margot G, een beetje sneeuwse wereld in Nederland daarbij. Voorzie door, voorzie wakaka maar lazy purba. Zo wereldleider, maar sap lazy. Voorzie door Trump, een lazy purba. Ja? Al die andere grote wereldleiders. Kijk, die mevrouw Matli, ik decoreren maar, een lazy ba. Een vrouw zit dwars door je, lekker een scanapparaat, lekker een x-ray apparaat. Meneer, 8 jaar. Vraag ze, als het bewijs overtuigend is geweest, is geleverd, dat die heren die men daar gevonnist heeft, dat zij achter die strafbare feiten zaten. En kijkt u, dat maakt man afloop niet aan mijn spang. We zijn niet eerlijk in dit land toch? Echt, en dat stoort mij verschrikkelijk, meneer. Waar zijn die foto's weer? Laat me het even voor u zoeken hoor, want... Meneer. Kijk hier. Die mannen hebben geschoten. Ze waren bezig te schieten. U weet nog, er zijn ook foto's. Kijk die meneer in zijn handen op zijn rug. U weet dat die mannen geboeid waren, toch? Ja? Kijk hier. En ik denk alleen heb ze. Iedereen heeft ze nog. Bij mij gaat het erom de opdracht om over te gaan tot liquidatie van die 2 heren. Is door iemand gegeven, toch? Nu missen mensen de ballen om te zeggen Nami. De mannen, hun commandant weet het niet. De KC weet het niet. Het OM weet het niet. Het parket weet het niet. De rechters weten het niet. De PG weet het niet. De president weet het niet. Niemand heeft die opdracht gegeven. Waarom moeten jullie die 2 of 3 of hoeveel politiemannen
die betrokken zijn bij die moorden, dan moeten jullie ze onvoorwaardelijk opsluiten, toch? En die sleutels weggooien. Want die opdracht, om collega uit, ligt dem chimang, naar de zoek de heren hier gewoon. Niet waar. Die opdracht is van ergens gekomen. Maar ziet u wanneer mensen vanaf het begin het tot hun werk gemaakt hebben. Het is een handelsmerk om te liegen voor land en volk. Adoti die stap zou waka jami brada. Waar wij nu hier zitten, overal in het land. Die zei waka in lezen, alles in pego. Het is niet goed wat we doen. En daarom zeg ik, elke regering, en ik ben ook boos op mijn eigen partij. Want we hadden 26 zetels. Dat niks man afloopt mee, ik heb niks te maken daarmee. Ik heb het zoveel keer gezegd, ik ben niet bezig te azen op een positie. Ik wil gewoon dat wij goed bestuur nu gaan vormen in dit land. Zij het alleen als NDP, ik zal blij zijn, maar zo niet met andere eerlijke partijen. Dat hebben we nodig. If NDP Marokko samen een eerlijke partij, Koudwing, want we hebben de kans gehad, 26 zetels, my brother. Hebben we de grondrechten van de mensen aangepakt, van de inheemse en de Marons? Nee. Whatever the reason was, we hebben het laten liggen om de kring. Toch? Laten we die cruciale fouten, dit soort cruciale fouten niet meer maken. Echt waar. Laten we nu al een draaiboek beginnen te maken van de urgente zaken die we moeten aanpakken. Ja? Ik ben geen hoogopgeleid figuur. Maar ik kan mijn mannetje wel staan. Want domino dong. Trouwens, no one is een man dong. Nou, hoe schrijf je? Hoor hoe schrijf dong. En ik weiger om dat te doen. Want niet omdat ik de universiteit niet heb bezocht. Niet omdat ik geen titel voor of achter mijn naam heb. Dan ga ik mezelf komen kwalificeren als ze zijn dom en ongeschoold. Niet brada. Want nodig een paar van die geschoolden uit met de konstnootje. Dat gaat je zien. Laat ze met me komen praten. Snapt u? Wanneer je dit hebt tussen je oren, wat God je heeft gegeven, God given, dan heb je geen enkele universiteit nodig hoor, mijn brada. Want we praten vaker toch. Ziet u mij met een blaadje zitten en denkt, nee, ik kan aantekeningen maken van, ik moet over dit onderwerp praten, dat onderwerp. Kijkt u, ik reed vandaag nog langs. Het oud SLM-kantoor aan de Sovjet-Redmondstraat. U weet dat, tegenover de begraafplaatsen daar. Is nu verworden tot het centrum waar je kan gaan. Als je een perceel wil hebben of als je een huis wil hebben, dan moet je daar gaan registreren. Want dan moet je daar aangeven dat je op de VAP gaat stemmen en zo. En dan komt alles van je in orde. Daarom heeft u nu gezien, er hangen enkel 2 vlaggen daar. Een vlag met allerlei logo's en de Surinaamse vlag. Als u me niet gelooft, rijdt u daar langs. Dan gaat u zien. Dan kunt u zelf een foto maken. En wie ziet u daar weer zitten als bewaking, als security, als lijfwacht? Juist ja. Iemand die op de president lijkt. Kijkt u. U weet, ik hou van. Men sprak over Bromtje Jari, toch? Meneer, alles van deze mensen is alleen maar gestoeld op mensen die op hun lijken. En wanneer je praat, dan worden mensen boos. Maar ze kunnen niet ontkrachten wat Maku hier zegt en vele anderen. Zoals mijn broer Sibra, hoe heet hij weer? Sibrano was vroeger eerlijk, nu is hij ergens anders. Ik hoop dat hij eerlijk blijft. Meneer Pakito is een van ze. Ja, ook al hebben we soms onze verschillen, maar hij is en blijft Mesranambrada, want hij komt op. Als meneer Sibrano Piqué het ook eerlijk door blijft doen. Kijk hier, is dit die Bromtje Jari? Alle hoge posities zijn alleen maar ingenomen door mensen die letterlijk op de president lijken. Dus mevrouw Matura heeft gelijk. Wanneer ze stelt van, ik voel me goed. En dit, kijk hier, ziet u. Ik hoop dat mensen als die meneer van de Mexico-straat en die meneer die directeur speelt daar in het Wanica ziekenhuis en meneer, hoe heet hij, meneer Aluma en andere mensen die het steeds komen opnemen. Kijk u weer hier, ziet u. Anderen zijn super ongeschoold. Ze kunnen die jobs niet eens aan. Maar bij hun speelt
het grote geld dat ze verdienen, de vele privileges. Mensen rijden de hele dag rond in allerlei dure auto's die helemaal donker getint zijn en allerlei dingen. Het is roven en stelen van je welste. Kijk, ziet u? Ja, toch? Alsof het een sterrenteam is. Ja? Is dit de Bromtje Jari? Ik denk eerder een India Jari. Toch? Ik moet de dingen gewoon zeggen. En mijn Hindustaanse broeders en zusters moeten niet boos worden. Want if de regering voor zo'n blakke man die niet presteert, dan zou ik dat ook gewoon zeggen. We moeten eerlijk zijn in onze benaderingen. Toch? Want men zei hoe men met alles en iedereen zou werken. Meneer, men heeft juist alles en iedereen weggehaald. Mensen die jarenlang hun krachten, hun kennis, kunde en ervaring hebben ingezet in het belang van land en volk, heeft men weggehaald. De totale leiding van het DNV, toch? Het Directoraat Nationale Veiligheid, heeft men weggehaald en men heeft een hoop oenen daar gezet. Een hoop gasten die van toeten nog blazen iets afweten. Ja? Het enige wat men weet te doen is mensen criminaliseren, mensen de schrik aanjagen wanneer je de waarheid spreekt. Want als mensen criminele daden uitvoeren, dan weet men in Kamaku. Want minode. Toch? Maar meneer, wanneer jij, kijk u hier weer. Ja? Een van ze is zelfs een grote voorganger van een gemeente. Nu hangt hij de geestelijke adviseur uit. Die man was toch zo tegen wijlen president Bouterse. Wijlen ex-president Bouterse. Kijk die man nu. Nee, ik heb geen politieke aspiratie, daarom heb ik hem een paar keer ontmoet. En dan wil die meneer me gewoon komen groeten alsof er niks aan de hand is. Meneer, ik ben geen Judas. Ik heb uit zelfrespect, want dan zou je horen toch, een NDP'er zich weer misdragen. Meneer, want dat mij want tegen is, dat mij tegen. Ik ben geen, geloof me, ik heb een hekel aan neppe gasten, aan fake mensen. Je bent voorganger, maar nu zwem je in het geld dat je daar verdient. Nog leg me uit van het is niet waar. Ik weet dat het zo is. En velen weten dat ook. Want nu ben je plotseling, jij bent de man die beslist en bepaalt daar op het kabinet van de president wie gronden krijgt en wie niet. Wie huizen krijgt en wie niet. En vragen ze, wie heeft die huizen gebouwd? Juist ja, de regering Bouterse hoor. De regering van Wijlen Bouterse die men tot de dag van vandaag criminaliseert, beschimpt, allerlei dingen. Kijkt u die waardeloze gasten van Politiek Den Haag. Alsof zij beter zijn. Wie heeft de moorden gepleegd daar op Marienburg? Het zijn geen Surinamers, het zijn geen Javanen. Het zijn geen Blagamans, het zijn geen Koelis. Maar heeft in tegendeel Hindustanen, de Kirden Kulibarafni, Angasafni. Ja toch? Niemand die daarover praat. Waarom praat de VHP niet daarover? Waarom geef je Nederland niet een veeg uit de pan daarover? Nee, men heeft de mensen daar betiteld, toch? Als ze zijn criminele opstandelingen. En hetzelfde doet men ook met die twee broeders van Piki Saron. Ik hoop dat de mensen in hoger beroep gaan. Want er is ook een andere case, maar wanneer de tijd daar is, dan ga ik het volk ook uitgebreid daarover informeren. Mi brada, ik haat onrecht. Ja, ik zeg het elke dag, wie is na mipching? If je doet aan die boom, dat je hem gaat straffen, maar tegen je doet aan ook toe. Dat je nog gaan kiezen straffen zomaar. Toch? Meneer. Ik heb ook een verzoek aan heel Suriname. Heer kon er mee op Beggy. Ugo check. Ugo ID-kaart. Ugo check. Tori. Mensen, kom zo. Meneer Krishu, even een beetje geduld hoor van u. Milobi Kondreman. Met Begono. Ook we gaan met uw zaken in orde. Go check naar je ID-kaarta. Je E-ID, want het is na E-ID toch? We lopen op mensen. A euro-kaarta. Je denk je man gebruiken zo direct. Maar met moeite go take je ID-kaarta van mij hier tot laatst bakken, directeur of binnenlandse zaken bij Taki, om een niet opgehaalde ID-kaarta te doen. Milobi kondre maar misap takkade i wacht langer.
Maar if you go arki, no bel, no app, go schrijf. Last thing, if you werkelijk u een stem voor boerdemansie, if werkelijk u een stem, die a change you man, brengen uw stem uit. Dus je go luku naar je ID-karta, if alles aan je e klop. Go luku if de no pot trust, man het op je adres ook toe. Want, from u o go passa. Dat make me beju. Tangi, me beju nu. Ja, normaal mi no lop bejis mama unu, mi kondre ma me beju wel. Want ma bif beju nu, lek van me beju nu fu. Begi mas ragado tenetite ogo dong, ji wan change na kondre. Beji mas ragado mek a dribi. Wana engo drip deng. Beji mek a yeri a verhori gebed. Fu a kan drip dem aan die sporen. De pina you. Dan no de long kon chapaketji. India na nyaf. De naam in nyaf ji de egis maar de pina da pa India. Da unu de wan kon zorgu. Brief me. Den beji ala so takru beji tap den voedselpakket. Awis me dede. Awis me nabif nyami no waning. Ja? Omdat mine roko nga san tap san trasma beji. Ja toch? Want dat. We vergeten de man tai akonder risi. Geestelijk. Bonufasi, middels donkere machten, duistere machten. Na alle de voor uku. Ugo luku, undi sap moro mi ugo luku da wa chef mele. Dat me kom beji masragado, saka go tapu kindi. Unom vrede. En alle leiders van alle politieke partijen daag ik uit om dat ook te doen. Begi die den partijgenoten voor jou. Beji masragado me kan vergeef je ook toe if je werken mee. Na a troep die stande no ina kondre. Tak de draai kondre. Beji me kwan kenki kong. Beji me masrakado bescherm je, want den padisi. En op tien zouden den bezig gaan bonu. Echt waar. Kijkt u, de hele ringweg is men bezig te beplanten met niembomen. Mensen, go stone check in na oinoma potrabon dape. Ja toch, je kan geen mooiere bomen daar zetten die mooie schaduw aan geven. Kijkt u, is alleen de dag van de Hindoestaanse immigratie. Met alle respect. Maar moet alleen die religie en die groep, die etnische groep, bedacht worden. Kijkt u vanaf waar het monument van de gevallenen is. Tot naar het standbeeld van Baba en Mai. Hoeveel zaken er niet zijn. Ook naar binnen. Daar bij het fort. Ja toch? Gedenktekenen van alles en niet toch? What about de inheemse? Waarom heeft deze regering, deze president, niet een stabiel gedenkteken gemaakt, een stabiel standbeeld voor de inheemse? En wanneer je naar Albina gaat, moet je kijken, er is een hele mooie daar, met 2 Indianen. Waarom? Waarom kan zoiets niet preken in de binnenstad? Voor de inheemse broeders, de eerste bewoners van het land. Maar men wil steeds doen, en nogmaals, de Hindustani Branagastaf, uno begrijpt me verkeerd, maar mine bolo ben toe, omdat mina schrijft maku. En vanaf dape, vanaf assembleegebouw, go ta Baba en Mai, naar zo'n zanfu, keti koti bede, zo'n zanfu, slavernij. Niet toch? Daarom zeggen we toch, dit, niet dit. Want wanneer je het zo doet, dan creëer je die spanningen weer, toch? Die etnische spanningen. Die etnische verwijdering, toch? We zijn niet één, want dit zijn we nu hoor. We waren jaren dit. Vanaf 20 mei 2025 zijn we weer dit geworden. Omdat mensen ons bewust zo willen houden. Want dan moet die spanning er zijn, toch? Kijkt u nu. Men doet alles eraan. Daarom praat ik tot mijn mensen met K-Umbaga. Milobi Gonderman. Nou maak de lokje uit. In je plotseling HPMG-virus. Of HPMV. Hoe heet ik hoe die dingen heten. Toen was er al lang hoor, meneer Keizo. Dat mensen een beetje grieperig zijn en allerlei dingen. Toen was het geen ding. Je moet kijken. Volksgezondheid komt heel slangachtig. Zogenaamd is er niks aan de hand. Plotseling komen ze weer met de andere. Ja, maar mensen die uit Nederland komen en allerlei dingen. Dus het zou goed zijn als mensen subtiel wel met ons weer opzadelen met mondkappen. Meneer, we ademen de meest frisse lucht hier in dit land. Ja? Weet u hoeveel mensen die juist bij gebruik mondkap deden voor smangayu? Ik heb het bijna nooit gebruikt en ik was er dag en nacht mee betrokken. Want ik reed op de COVID-ophaalbus. Zowel in regering Bouterse als regering Santoki. Laten de mensen zeggen dat het niet waar is. Tot de dag van vandaag
heeft men geweigerd om mij overuren te betalen. Maar geen nood. Karma zet het wel betaald, die minister van Volksgezondheid. Ja? Ik ben laatst met pensioen gegaan, meneer. Het lijkt alsof ik een crimineel ben. Langer dan 1,5 jaar heeft men me niet uit. Men had het al een keer gedaan, daarna heeft men het opgegeven. Plotseling heeft men, want Maku moet stoppen met wat hij bezig is te doen op social media. Zijn mensen gek of kunnen ze niet helpen? Jij komt niet voor mij bepalen wat ik wel of niet moet doen op social media. Na 3 uur? Nee. Tijdens werktijd, tussen 7 en 3 mocht ik dat niet doen. Meneer, ik ben nu met pensioen. Men weigert om mijn stukken voor me te regelen dat ik mijn pensioen ontvang. Maar een van deze dagen ga ik daar naartoe. Dan ga ik zien hoe men nog gaat weigeren. Ik heb er recht op injiming. Ja? Ik heb dag en nacht erger dan een paard gewerkt. Iedereen daar op Volksgezondheid weet het. Is geen eigen lof. Ik wil geen lof hebben. Maar geef de keizer wat de keizer toekomt of toe moet komen. Want toen die pandemie voor de deur stond, heb ik niet gezegd, oh nee hoor. Ik ben chef beveiliging, dus mina bigitago. Nee, chef no chef. Mi jompos don baka stuur direct. Niemand van BOG, niemand van Volksgezondheid wilde die bus rijden. Laat mij ontkennen. Toch? Maar zo werkt deze regering. Weet je hoeveel mensen men thuis gezet heeft? En dan komt men zeggen, ja, we hebben bespaard, want we hebben gesaneerd. Ze liegen. Ze halen mensen weg om hun mensen te zetten. Dat is wat men doet. Meneer, wanneer men zegt dat men heeft gesaneerd, wat heeft men gesaneerd? Zogenaamd is er een personeelstop. Meneer, men blijft mensen in dienst nemen hoor. Want vooral nu, elke regering doet het. Bij elke verkiezing gebeurt het, maar nu is het nog erger. Het is nog nooit zo erg geweest. Meneer, kijkt u het hier in de binnenstad. Net hier. Want het leek op ergens op Sipaliwini of Borokopondo. Maar het is net hier in de binnenstad hoor. Als u ziet hoe vies, vuil en smerig. Je weet, daarom hoeft men niet van me te horen, ik heb niks te maken met ze. Dan moet men zegt altijd put your money where your mouth is. Kijkt u hier. Dat is de Palmentuin hoor, net achter het presidentieel paleis. Terwijl ik met de mensen, inheemse broeders en zusters was in de Palmentuin, heb ik dit. Ik dacht van mijn god, is dit de Palmentuin? Ik dacht dat ik ergens in het oerwoud was. Ik dacht in het Amazone oerwoud. Maar meneer Noor Mohamed, die klets eeuwig, toch? Kijkt u, laat me het beeld voor u in. Kijkt u. Kijkt u. Deze mensen weten niet wat schoonmaken is. Deze mensen houden niet van een schone omgeving. Nee, akondre moet staan dotti, zodat de bakroef den kan roken. Ik moet het zo zeggen, de takroes aan niet den kan roken. Wordt bewust gedaan. Kijkt u India, de smerigste stad ter wereld. Het smerigste land ter wereld. Ja? Bewust doet men dat daar, dus bewust doet men dat ook hier. U weet nog dat de president gaat naar India in plaats van dat hij daar gaat om zaken te bespreken. In het belang van land en volk, wat doet hij? Hij rent naar een of ander bonuwoyo. Het moest een andere president zijn van een ander ras, dan zou je deze man horen. Zo hypocriet zijn we in dit land. Dan zou je de VAP top horen. Toch? En wanneer je over deze dingen praat, dan willen mensen boos worden. Wel, ik heb niks te maken. Mensen go checken Tori. Na CBB. Go naar het inzage leggen. Laat go. No forceren gaan online. Go naar de verschillende presi. De verschillende CBB-kantoren. Go check you Tori. En dan heb ik ook een andere oproep aan mijn collega NDP'ers, mijn kameraden. Komen jullie naar Ozer? De mensen zijn er elke dag vanaf 9 uur tot zeker 4, 5, 6 uur 's middags. Het hangt er vanaf. Het hangt van de aanloop af, toch? Dit is maar dit. Komen jullie je lidmaatschapskaart maken? Kom met je ID. In konangay ID geldig ID-kaart voor je kan kiezen Dizzy. Zodat je sabi dat je de geregistreerd. Prata tori, prata jongens, ik ga het ook doen. Ja, via mijn appgroepen en op social media ga ik het ook doen. Maar ook via uw kanaal wil ik vragen. Komen jullie het doen mensen?
En neem alle mensen mee die ook NDP'er willen worden. Ja, die in het bezit zijn van een ID-kaart, de op de ID-kaarten en de wantro NDP'er. Ja, de wantak akenki me kom, mek den kom. Ja, u bent welkom elke dag mensen, van maandag tot vrijdag. Ja, ik ga ook informeren als op de zaterdag. Als ik het goed heb, moet het op de zaterdag ook zo zijn. Maar ko horen op maandag en vrijdag. In mijn eerstvolgende programma, want ik hoor van om dingen zeker te zeggen. Ik ga het natrekken. Dan ga ik vragen als ze op de zaterdag ook bezig zijn. Meneer Cruciu, als u me even excuseert. Laat me die dame eenmaal. Yes, zo efficiënt werken we in deze partij. Het is van maandag tot vrijdag van 9 uur 's morgens tot 6 uur 's middags. Ik heb het net gevraagd. Ja? Te zijner tijd gaat misschien nog een dag ingelast worden. Dat is de zaterdag, maar dat gaan de mensen ook weer tijdig horen. Of van meneer Panka, de woordvoerder. Of van een van de andere leiders van de partij. Of ook van Maku. Ja, want Maku is een beetje leider, ja, maar Maku heeft, zoals iedereen weet, zijn hart op de juiste plek. Niet alleen voor NDP'ers. Echt niet, men weet het. Voor elke Surinamers. Maar hier is mijn huis. Dus u gaat me vaker hier interviewen. Maar ook op andere locaties. Ja? Want wij zijn een partij die overal kunnen gaan. Omdat altijd Uluka volk. De kracht van de NDP is dat altijd Uluku de Mofina. En Santoki doet een voortreffelijke job hoor. Echt waar. Hij doet een voortreffelijke job om de mensen met een beperking niet te helpen. Hij doet een voortreffelijke job om de schulden niet af te betalen. Hij doet een voortreffelijke job om onschuldige mensen op te pakken en op te sluiten. Hij doet een voortreffelijke job om alles en iedereen die tegen hem is te criminaliseren. Hij doet een voortreffelijke job om de scheiding der machten al sinds 25 mei 2020 letterlijk kapot geslagen te hebben. Hij doet een voortreffelijke job om alles en iedereen die tegen hem is de stang op te jagen en een weg te drijven tussen alles. Je moet kijken, hij doet een voortreffelijke job om alle andere politieke partijen uit te schakelen. Ja toch? Hij doet een voortreffelijke job. Dus, omdat hij zo'n voortreffelijke job doet, omdat hij doet zo'n boeroko, voor praten mi lobby konderman, met me beju tani, go luku yutori, voor 25 mei, ik kan brengen je steen uit, vi tot potju iko flaka, voor poording. Ja? Dat na sami bij een beju nu, omdat hij me sitaki, atenge nader, ik zie dit men is ook niet begonnen met, census is een goed ding hoor. Alleen mis ik de mensen van census, je ziet ze bijna niet. Toch? Ik weet niet eigenlijk wat, want ik zie hele eerlijke en integere mensen ertussen hoor. Dus je weet, ik ben iemand die ervan houdt om de waarheid te spreken. Ik zal nooit voor mensen liegen. Ja, want wat bereik je daarbij? Zij liegen wel voor ons de hele dag. Maar het is niet erg. Milobi konderman, kouno vergiet de inheemse baradangas, de inheemse baradafoe die de man. Soroto gide man, aitiari, sukuf criminaliseerde man. Ja, maar met tegu, Taiwan also nangawanjari imgo meldi aan na ouro SLM kantoren dat pas op Redmondstraat. Oh, dus nou Alassane man, je moet kijken toch? 4 jaar en zoveel maanden heb je het volk gepinaard, geterroriseerd, gecriminaliseerd. Allerlei lelijke dingen. Mensen, gezinnen ontoericht. Meneer, weet je hoeveel mensen zelfmoord hebben gepleegd? Kijk hoeveel kindjes niet meer 3 maal 's daags kunnen eten. Gewoon omdat die ouders het niet hebben. Meneer, weet hoeveel mensen die geen crimineel waren. Ik keur het niet goed wanneer mensen criminele activiteiten ontplooien. Maar soms, wanneer je het hele verhaal aanhoort, dan is het omdat die man zo'n kroost, of omdat die mevrouw er kroost, niet meer kon voeden. En het is echt niet alleen de Blakama, want je moet kijken wanneer men over die dingen praat. Ja, omdat den Blakama leest. Je moet kijken, dat is het stigma dat men de mensen mee opzadelt. We moeten stoppen daarmee. Want den Kulibaranga saf met 4 en 2. Samsa is op met VAPR niet sabi. Kan VAPR die stem die de man zie. De mij 4 juist moro unu. Weet u waarom? Allemaal draaien lukken de man ayuna VAPR toch. Lukken ze de man via doen.
Toch? Hetzelfde wat. Daarom, NDP'ers, hoe doen we die leesboom? Sumane bribi, washing. Zolang ik gado geen krachti. Motanya untu, if we doen 100.000, dan midau baka, midau fesi, geen probleem. Maar uno mek den fout die ze of ergeren. Want dan saptak mi mako vada gronang unuer. Nee, serieus. Want ik praat niet als NDP'er. Ik ben wel in mijn huis. Ik ben NDP'er, maar ik praat nooit als NDP'er. Anders kan ik niet objectief praten toch. En ik wil altijd objectief praten. Ik heb graag... Men hoeft me geen eer te geven. Weet je wat voor mij de eer is? Wanneer alles en iedereen van elke partij weet dat Maku etaki a waarheid. Gado wambu, minaf boem. Maar de waarheid, dat heeft het volk nodig. Milobi Kondreman. Teerij. Norrij. Drink soppie. Gebeurt nog te vaak. Nogo smoko ala zo troep. Die go naar verkeer. Te you sabi dat you dringi in no marea auto. Of bel een taxi. Begi des ma pede dat pen een feestje of na sam. Meka wagitan dat pen een veilig prezi. Die te een taxi gwa oso. Of mek wan mati des no spoti. Of if amati dat no dringi dat een karea wadi. Todo wan passi pe wege van gelijke rangorde etaki. Dat want dat port no de. Dat a situatie mensen na het verkeer. Niet ik kon toch. Dat min stop want a auto zei ko links. Na e a voorrang. Misa exam door Jano, a auto zei ko rechts voor mij, dat em wacht tegen mij, want mij op voorrang, want mij kon links van man. En zo als een ego door. Wie je op voorrang ook te mensen, broko je vaart zo, want kan dat tramano let op. Mensen, tangano en vooral de oma's, maar jullie gaan boos worden, maar is waar. De vrouwen, dit, als je lekker op telefoon plakken, zeg je zie. Ga aan de kant, voer het gesprek. Klaar toch? Maar nee, rijdend, dan maken we wel, vaak genoeg, dan maken we ons op rijden ook ba. Maar dan willen we allerlei geweldige dingen doen. Zij gosto in de auto, hara belt. S'avonds zij gosto in starten, auto let je via direct. Weet hoeveel auto's je s'avonds ziet zonder licht? Weet hoe vaak ik mensen moet breiten van je licht te zijn. En trouwens, ik was hierbij. Je opa, toeletter, via nam dat applaus, dus je maar licht te zijn. Anderen hebben het niet eens door. Want weet u wat? Wanneer die nieuwe auto's van tegenwoordig start, dan gaat je dashboardverlichting gelijk aan. Is waar. Maar Mikado, je ziet het verschil wanneer je lichten aan zijn en niet. Ja toch? Vooral bij een stoplicht of je bent gestopt achter een andere auto. Mikado, bij een broertje van Stevie Wonder dat ineens zit dat Ivano leti. Ino brein niet toch? Snapt u? Dus, my brother. Laten we op elkaar letten in het verkeer. Brownfietsers no long gaan links in. Alleen wanneer je gaat voorsorteren aan verkeer stop bij een stoplicht, dat je kan gewoon stapvoets. Maar nee, race haal in links. Je no mag halen. Ja, want dat 30 in rij. Toch? Bij je wet na 30 in rij. Jullie brownfietser in aan halen. Den smart op de e-bike, Migado mi Jezus. We weer trasma in het verkeer. Stop om kriskras te rijden, want mij hoort jullie niet. Smouw nakupanya. Ik moet het zo horen zeggen. Wat une weer helm. En vele van die mensen nu op die scooters, omdat je bijna het verschil niet kan zien tussen scooter en e-bike, maar je hoort het geluid wel toch? Hoe helm bakken. Want vele van ze trekken die helmen niet aan. En vele van die scooters, u weet het, die dingen zijn heel snel. Net als die e-bikes. Ik heb e-bikes gezien, mijn brada. Dat ding lijkt op een cross motorfiets. Sang! Iemand is een keertje hier gekomen met één broer. Hij man trekt aan op. En het is iemand die een beetje gaat stunten. Even van, maar je weet nog eens aan niet. Trek op alleen naar bijna 80. Dat ding gaat meer dan 160 of 180 kilometer. Gelooft u me? Want het is een heel krachtige. Want ik heb ook begrepen dat bepaalde van ze opgevoerd hier naartoe komen. Vreselijk. Als je niet een normale 50 cc weet te besturen. Nog rijden, want je dede.
Misra man, milo bisra man bebe junu. Je krijgt een broodje. I autostek. Je krijgt toch? Draai je stuur naar rechts. Aulologe Iva baka ma ogo tukan nga randje van broodje toch. No one prijs aan ego. Wie zie op 20.000 kilo, 30.000 kilo, 30 ton. De in je bakkie. Wie is nou een beetje terug, een beetje bus. No one say aan ego. Meer tegen aan sam leer in allegre. Draai uit. Je gaat even naar achteren rollen, maar je gaat tegen die rand van de brug. Die stoeprand van de brug. Kom je aan en dat houdt je al gelijk tegen. Je gaat nergens naartoe. Ga je de brug af indraaien. Je band gaat tegen die stoeprand. Klaar. No broeia. Alles is plotseling uitgevallen. Ik weet dat het kan ieder overkomen, ook mij. Uitdraaien. Je rijdt, een band die zo toe. Bim. Onthoud, a auto angago direct naar ACP abantis toe. Nog een traprem, want dan gaat die auto dit doen. En dan ga je over de kop slaan. Yo, draai tapu. Rem af gewoon. No de natorati. Im liep a auto meka lolo. Als het automaat is, liep meka lolo. Control je stuur. Safri, je haar je handrem. Meka. Vooral als je die handrem hebt die je dus met je hand kan. Want je hebt ook die voetremmen tegenwoordig, hè. Dan moet je dat niet doen. Dan moet je gewoon controleren. Maar controle naar alles aan niet. Rij je een schakel, versnelling dus, dan schakel je gewoon terug. Iedereen 5, 4, 4, 3. Ja? Totdat je die auto tot stilstand hebt gebracht. Nog een traprem mensen. Misabi, ik kan schrikken, het overkomt iedereen. Maar in een traprem. Vooral if na visband, in een traprem. Dat maakt je. If aan de van hoe voor je rijdt boven 100, no rij. Voor sure rij wat langer dan. Gwa Nikeri, gwa Achoni, gwa Mongo, Albina, alle den tafara presi, langer tabiki, disi dati. Vooral den box zit passie. Check je bandi, check je rem. Me begumi kondreman. Voor een moment die zie, mo tak Cultuur TV Grantangi aangeboden gelegenheid. En dat ik weer een beetje bezig mocht zijn om tot mijn volk te praten van mijn land, mijn geliefd land Suriname. Toch? In binnen- en buitenland, want ook de mensen daar in het buitenland hebben wij nodig voor de daadwerkelijke wederopbouw van Suriname. Want waar zijn al die mensen met de oranje bussen? Red Suriname. Nodig naar letterlijk not door de vrede. Iedereen is rijk geworden, toch? Wie geen geld had, heeft nu een beetje geld. Wie geld had, is miljonair geworden. Wie miljonair is miljardair geworden. Als je nu uitkijkt wie miljardair al was, is nu bezig triljardair te worden. Vooral met de oil en gas waar alle VAP'ers aan denken in de top. Nee, denk de Chimagro. De toppers. Dat alleen zit in hun hoofd. Ja, daarom zit u niet zogenaamd. Gaat het volk, hoeveel is het weer? Een bepaald percentage nog krijgen. Hoeveel is het weer? $750. Ja, $750. Gebakken lucht. Gebakken lucht, mensen. Hoe arki oteng a olie ook daadwerkelijk aan lucht toe. Ino suta, we hebben geen beren in Suriname, maar ino suta bofrete. Dat je lon sera metikba. No me kis matjes hoe ja? Ja? No me kis matjes. No, alles aan kan. Passe asfalteer, alles aan kan. Alles kan nu. Alles. Maar die meneer, die mevrouw, vond van, we moeten dit volk straffen en allerlei dingen. En ja toch, nu scheldt hij het volk niet meer uit. Mensen, vergeet jullie alsjeblieft niet, wie jullie 4,5 jaar lang door het slijk heeft gehaald. Kijk hoe de president zich opstelde naar het volk. Adjele Kamanagado, kijk u laatst. Meneer Lembo heeft het laatst in zijn programma ook belicht, toch? 11 uur 's avonds, gemeenlandsweg helemaal leeg. Toch moet alles en iedereen aan de kant gaan voor Jezus. Met alle respect naar Jezus. Maar mensen die denken dat ze Jezus zijn hier op aarde. Laten we stoppen met die achterlijke grootdoenerij. Want nogmaals, hoogmoed komt voor de val. Cultuur TV in Paramaribo, Suriname, in Nederland. Grand dank voor de geboden gelegenheid, Cultuur Directie. Meneer Krishu, dank u wel. En tot heel gauw. Met mooie woorden die zijn niet waar. En ware woorden die zijn niet mooi. Waar wij alles gewoon op een eerlijke manier belichten. Dank u wel. Dank u. Kijkers, en dat was meneer Maku.
u heeft het gehoord, hij heeft ook een aantal problemen belicht. Kijkers, ik hoop dat u heeft genoten. Ik wil u alsnog zeggen, dank u wel voor het kijken. Ik ben Krishna Lakpat van Cultura TV en ik wens u een fijne dag verder. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Una de Westrana man, vaderland. Suriname is je vaderland, yeah.